Goeie. Verder Skeurer wie de schruwer-journalist die het Friesland in 1951 wekker scoorde. Hij verzette hem tegen het anti-Friese taalbeleid van de rechtbank en doet hij vanwege mislediging daarover voorkomen moest bij diezelfde rechtbank. Stien de Friese hooligans op het zeilaan en liet nou den net wijslaan door de politie. Kneppelvreed. Indachtig dat verhaal leek het volstrekt onlogisch om krek op een verder Skeurer lezing twee sprekers te doen die de Friese taal absoluut net hier binnen. Aan de andere kant past dat ik wel weer, want Skeurer die broekt geen Fries uit het gier over landelijke zaken die ik voor de Friese burgers van belang winnen. Maar dan moet je net zo hartelijk kijken als Joost Omen en Sylvana IJsselmuiden nu je verzels. Grut worden in de nationale media niet het enkel maar over hoe leuk het Fries wel net weer. Nou ja, leuk is net eens een echt Fries wordt. De organisatoren, Reer van de Friese Beweging en de Friese Academie, die hier naar eer net hingelen matten naar het saf van de sokken harlekijn houdende Leeuwarden kranten. Hè? Die betellen, denk ik, die hele lezing van Verder Skeurer, omdat die haatredacteur weer van de Friese Courier niet opslokt is door diezelfde Leeuwarden kranten. We zitten op heden wat in de oorlogsperiode met de Friese taal, want alle Friese digitale uitingen worden met één klikje vertaald in het Hollands. Oorsom, Hollands-Fries, dat had ik dan net jongen. En daarom heet het zo verhipte mooi west. Dat krijg ik op een Verder Skeurer lezing eens een keer met je aan te praten over wat het in de toekomst nog bezit dat wij een tweetalige provincie binnen. Wij kennen zelfs dat vertalen net voorkomen, maar dat mag ik net. Maar dat zelfs onder Friesland alles vertaalt, ja dan heb je het gevoel dat je de Friese taal voetbal bedopje kennen. Je zult zeker kennen dat de lui, met name diepvriezen, die haar steurden aan de Hollandstalige lezingen op haar hillige Verder Skeurer dij, misschien wel gelijk heen. Maar dat had ze net, omdat ze weer enkel zeurden op de oude wijze, Friesk en ons doe je hem net. Nee, met elkaar praten over hoe je die taal volwaardig besteed te kennen. Desnoods in het Hollands.